Goeiemorgen. Het wie wordt een bewolkte dag en dat heeft alles te maken met een storing die door de in kwam is. En dat zorgt dus voor die bewolking en dat gevoel dat wie dus voortdurend even voort. Ek de zinnen wie voort, alhoewel die ze nou en dan nog eens even zich zien laten koer vanmiddag. De temperaturen wie natuurlijk een stuk leger zijn om de bij de 16 en 18 graden. De waken van vannacht hebben we in eerste instantie bewolking staan, maar ik verwacht je wel vanuit het noordoosten in de rim van de nacht een paar opklaringen. En dan zak je de temperaturen daarbij naar zo'n 9 of 10 graden. In het waardgebied wordt heger, maar een graad of 13. Bij een zwakke tot matige wind komend uit het noorden. En dan morgen. Ik denk dat we beginnen met bewolking, maar ik verwacht dat het droog bloot en dat die zinnen zich in de rim van de maandtijd en middag meer en meer zien laten zil. En dan wordt het toch ook even weer wat warmer als jood. Het wordt zo'n zonnetje en 19 graden. De wind die bloot wel stevig uit het noorden en is matig en vrij krachtig. Windkracht 5 in het waardgebied. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen. De invloed van het hege drukgebied komt eigenlijk weer wat beter waarom. En we zorgen dat de wind zich wat deljouwt. De zinnen komt er meer en meer bij. En dat is van vreed op sneun is het al te merken. De temperaturen die rennen vreed op 19 graden of 19. Maar sneun kan het wel 22 graden worden. En zoals het nou zit hebben we ek sneun precies mooi waar voor deze tijd van het jaar. Zo'n 21 of 22 graden. En dan kunnen we even naar het stroom. Dan kunnen we even wat activiteiten ondernemen. Want het weekend ziet er dus goed uit. Dus het meestal de simmer bloot in Friesland nog een hoffelijke jong verder.